Ho, Ja, heb je gegeten? eten vandaag. Nog niet? Oh, Oh, dat is zo flink, zou ik maar zeggen. ik moet net zeggen, je kunt niks tekort volgens Nee, in dat ieder kan geval. niks tekort. Hij zit al vol. Maar ziet je een soort van reserveburgemeester van Sint-Gieter? Of dat je hier bij de entree van het dorp? Of moet je hier toevallig? Ja, gewoon in de hoek. Oh zo. Ja. Ja, niet En heen. hier, hoog toch? Oh, hier ben jij? Ja, nee. Nee? Dat mogen we niet, maar buurman en buurvrouw. Ja. Ah, oké. Dat is weer eens wat anders als buurman en buurman, hè? Ja. Ja, nu, maar de vrouwen, hè. Die mogen nu ook wel eens moederdag zo. Ja, maar ho. Dat Dat de is vrouwen een beetje weer op een voetstuk wordt gedaan. Oh, is dat maar één keer per jaar? Ja, eigenlijk moet het elke dag zo zijn. Maar Ja, zo gaat het nu eenmaal. wat mij betreft wel. Ja, elke dag, ja. Ja, waar zou je Moet weer voor zi- elkaar, Waar zou je weer mannen zien zonder vrouwen? ja. Andersom hoor. Ja. De vrouw heeft het scheppend vermogen. De vrouw is de schepper. Oké. Dus als ik een gaat gegraven wil hebben in de tuin, dan moet ik ook bellen. Er komt geen scheppen. Nee, op die manier. Dan heb je de man nodig. Scheppend, ja. Ja, wat schept u zoal, mevrouw? Ik hoop de waarheid. Oh, dat vind ik wel een En mooie. 2 kinderen. En? 2 kinderen. En 2 kinderen, ja. Maar ja, ik hoop ja de waarheid. En zeker nu, hè. Wat is de waarheid? Nee, Oh ja, dat is een interessante, hè? Wie moest ze nog geloven? En wat moest ze nog geloven? Precies dat. Ja. Moesten naar de MSM luisteren, mainstream media of wie? Naar zichzelf, naar hun eigen gevoel en hun intuïtie. Hebben veel mensen dat niet bewust of onbewust uitgeschakeld? Dat, Ja, Dat gevoel? ja, onbewust, maar ook door. Heb zich dan eens afgevraagd hoe ik vroeg dat me- kent gebeuren? ja, Wie dat kent? nou, ja, ik denk dat er verschillende oorzaken voor zien, ja. Ja, En dat is dat we bestookt werden met onwaarheden. precies. En je weet wat algoritmen zien. Ja, dat is dat hè, als ze op een social medium zit en de kliks ergens op en de kliks nog ergens op, dat uiteindelijk computers voor dich gewoon bedenken zo van wat sticht te zinkries. Ah ja. Ja, als ze dat durven, zijn GTP. Ja, Dat al voor dich al, dus want eigenlijk hè, dat AI hè, het wordt voor van alles gebruikt. Maar ik heb soms wel eens het idee dat het vooral gebruikt wordt om stomzinnige filmpjes te maken. En dat ze een foto van die vrouw kan invoeren en dat ze die dan allerlei dansjes kan laten doen. En voor de rest heb ik eigenlijk nog niet zoveel successen van de AI gehuurd. Geen wel? ja, ja. Waar we nou echt veel wiezer van Ja, zien maar ja, geworden. precies, ja. Moest je dich daar afhankelijk van maken van zo'n apparaat, van zo'n machine? Nou ja, des te luier weren wij. Ja. We weren lui. Dat ook, ja. Maar je Nee, ziet het zelfonderzoek doen, ja, dat is, ja. jouw zelfreflectie ook, hè? Och, Zo dat, van, ja. ben ik wel goed bezig? Ja, En, ja, ja. Ben ik nog een beetje... Ja, maar Wanneer zo, heb ik voor het laatst in de spiegel gekeken? ja, zo gaat. Ja, ja. Kijk, ja. mogelijk. En? Scheren. En durf ik dan nog echt goed eens in de ogen te kijken. Dan zet ik de bril af en dan zie ik mijn ogen niet meer. Ah, Dus dan kan ze zichzelf niet meer goed in de ogen kijken. Ja. hey, maar ziet jij altijd eens geweest, hè? Zo recht door zee is en Heel dweers. dweers. Ja, dat, ja. Ja, als je hier bent opgegroeid in de deur beneden in de communie, ja, dan moest je maar meedoen. Maar ik vond er niks aan. Jij hebt hem al gedaan, de Ja. communie. Ja, morgen, ja.
is er nu aan denken. Ik niet. De rellingen. Die hebben ze niet gedaan. Goed zo. Nee. Dat is best niet aan een religie verbonden. Nee. Goed zo. Nee. Ik heb De het mensen. Ik heb het eigenlijk nooit zo duidelijk met mijn elders over gehad, maar volgens mij hadden mijn elders het idee zo van, als de jong zich nog tot een of ander geloof wil bekeren, dan doet hij dat wel op een leeftijd Ja. dat er al dan wies genoeg is. Nou ja, oud genoeg ben ik, wies, dat durf ik niet te zeggen, maar om zelf een goede beslissing te maken. Ja. Ik heb mijn kinderen natuurlijk ook niet laten duipen of zo. Ik heb hem wist ik zelfs ook denk ja, als ze later gaat wel behoven of zo. Dan En hebben die zich nog bekeerd tot het einde van het geloof? Nee? gelukkig niet. En geloven is weer iets anders dan spiritueel zijn. Ja, ik bijvoorbeeld, hè? geloof en ik ben heel spiritueel, natuurlijk. Of ja, natuurlijk, maar. Ja. Maar doe best ook spiritueel. Iedereen is spiritueel. Nou, ik heb... Hij heeft dat in zich. ja, Iedereen heeft God in zich. maar de vraag is natuurlijk van, wat duizend er mij? Ja, Ja. precies. Die innerlijk weten. Als je durft bij zichzelf naar binnen te gaan, waar ben ik? Wat kom ik doen? Wat is er nog meer? Ja. Het geloof is natuurlijk ook wel iets wat voor veel mensen om zich aan vast te Ja, klampen. maar hè? aan de religie, dat verstikken. Beperkt. Nou ja, het wordt toch opgelachen. Ja, hè? precies. Ja. Zo hier in de dorp. Mijn ouders houden een hele dorp aan mij. Ja, ik ga daar altijd naar mijn oom, naar de boerderie. Die snapten mij, de mensen. Ik ben een keer blijven zitten, toen de communie. Ik ging er horen op stoel als ik in de kerk, dat ik tegen, met zo'n pistool zo. En ziet Ik je, hou dat toen al, tweers. ziet je door hem blijven zitten? Ja, ik ben, dus buiten van varen nog als het gedaan is. En dat elkaar feliciteren, maar ik ga daar gewoon weggaan, ik word weer. Ja. Zo'n ding. Ja. Van wie heb je dat dan? Als allebei, Ja. allebei de elders niet wisten wat ze met elkaar gaan moesten. Ik ben buiten de BDE gehad. Buiten, ISP. nee, Nee, buiten. dat is dat de wielen van je auto niet gaan BDE. sleppen volgens mij. Buiten ESP? dinges, ervaring. Een bijna dood ervaring. Ja, met 2 jaar. Met 2 jaar? Ja, ben ik in een, hij heeft me iemand in een keng gegeven en is me in de keel blijven steken. Wat had hij ook gegeven? Een keng, zo'n rood ding. Als een babbeleer? Ja, zo'n witte rond ding. Hij is me in de keel blijven steken en kreeg blauwe lippen. Ik was eigenlijk al dood. En dan zag de huisarts ze nou ja, uit kijken wat er nou allemaal nog voor gevolgen. Snap ze? De huisarts had toen tegen oog gezegd van... Ja, tegen mijn ouders Ja? eigenlijk, van ja, uitkijken. De kent van de gevolgen van, ik heb ook heel lang een broek geplaatst. Weet je wel, zo'n raar ding allemaal. Dat Ik- te maken heeft met een soort van trauma. Ja, trauma sowieso. Ja, en wat is er gebeurd? Want hij heeft zijn ervaring gehad. Een bijna doodervaring. Bijna doodervaring. Bijna doodervaring. Maar, ja. Dood, ja. Maar dan ben je 2. Heb je door nog actieve herinneringen Nee, aan? maar Dat denk ik niet. ik ben bij een psychiater natuurlijk geweest, bij een psycholoog. En ik ben hier weer komen wonen. En is dat allemaal is er weer naar boven gekomen. Ik heb met een tante van mij gekend, die heeft er ook gewoond, die is overleden. En die woonde tegenover mij. Dus die kent mij heel goed. En toen is het allemaal weer naar boven gekomen. Heb je door met de tanden over gepraat ook over? En koos die ook een beetje verder helpen nog door in? Nee, ja. En ook wat in de wereld gebeurde toen. Ik heb er altijd met haar over alles, over de oorlog natuurlijk. Want toen heb ik ontdekt, mijn opa is in de oorlog gestorven. Dat is
van Brewsterbos. De was paardenkoopman, maar de is dus gestorven in de oorlog. En ik weet niet wie de man heet. Daar ben ik achterna gegaan. Maar jij wil me toch over zeggen, vertellen. Mijn opa. Ik weet nog niet wie met de vuurnaam heet. Wie kent dat? Mijn pap met gekald. Want mijn pap wordt 2 maanden. Wie zijn pap is gestorven. Dat is ook een trauma. Poeh. En de kallen ze niet over. Ik heb nog met een hond heb ik contact met gehad in Maregrote. Daar heb ik proberen met de kallen. Ze de broer van mijn pap. Dat willen ook niet over kallen. Dus je weet de naam niet omdat mensen er niet over willen praten. Ja, ook. ja, de is gaat gebeurd, ja. Zelfs mijn tante kalde er niet over. En je wordt hoeveel handen op één boek, zoals altijd? Ja, 4 of 4? 4 handen vrouw op een hele grote klik, maar die durfde ook niks over te zeggen.